Je luistert naar de podcast voor DGA's. In deze podcast ga ik, Cor Spronk, in gesprek met andere DGA's. Over hun successen, maar ook over de moeilijke periode. Ga ervoor zitten en laat je inspireren. Vandaag ben ik in gesprek met... Henk Slump uit Bant. We zijn hier op een mooie locatie van jouw Pier 16 in Bant, hè? Nee. Nagelen. Ja, Nagelen. We kennen elkaar van de OVDD, ondernemersvereniging De Driehoek in Dronten, Zwifterband en Biddinghuizen, waar jij lang bestuurslid was. Jij bent volgens mij 31 juli 58 jaar geworden. 4 april 58 jaar geworden. 4 april. Maakt niet zoveel uit. Jij woont in Band, bent getrouwd. Ja. Al wel heel lang volgens mij. Ja, al ruim 6, 27 jaar. Kijk eens aan, je hebt twee dochters, Imke René en Anne Marleen. Ja, ja, je hebt juist weer goed gedaan, hoor. Hobby's. Oeh, heb ik ja. Nou, heb sinds, je er tijd voor? Ja, nu wat meer, hè. Sinds dat we iets van een virus hebben, corona heet dat, heb ik iets meer tijd. Dus wat doe ik? Ik fiets wat meer, ik sport wat meer. En fietsen nu dan wielrennen of gewoon? Beide. Ik heb dit jaar ik heb altijd wel op de wielrennen of op de racefiets gezeten. Dat mag ik toch graag alleen even gewoon met de kop in de wind en eind fietsen. Voor mijn vrouw is dat niet zo gezellig. Die gaat dan met de e-bike erachteraan, maar dat is nooit een feest. Heeft hij ook zo'n mooi pakje aan dan? Nee. Maar dat is geeft. Maar goed, dat gaat of te hard of te zacht. Meestal gaat het dan te zacht. Dus dan ga ik te hard en dan krijgen we daar weer een beetje frictie over. Zo gaat het dan in een huwelijk. Zeg je dan niet aan het eind van de weg, wacht ik op je? Nee, ik zal het opschieten. Maar, dus ik heb dit jaar een gezellige fiets gekocht. Dus gewoon geen e-bike, maar wel een sportieve fiets. Dus wij gaan nu, zelfs gisteravond, even gewoon een rondje. Het is 30 kilometer, het is 40 kilometer. Soms is een keer heel gek 60, maar dan fietsen we met z'n tweeën. En dan en die fiets die neem ik overal mee naartoe. Ik heb een bus, dus ik donder die fiets achter in die bus. En we gaan ergens heen en we gaan even leuk fietsen. Ja. Dus en golven doe ik nog wat. Ik heb sinds kort weer een les genomen. Dat heb ik nog nooit eerder gedaan. Maar dat is ook niet verkeerd voor mij om eens een keer een beetje meer controle te krijgen over die bal. En waar golf je dan? Ja, ik ben lid in Emmeloord. Hè, maar hier ook bij de shortgolf bij Hans. Oké. Okay. Ja. Ja, wat doe ik voor de rest? Een beetje sporten, maar niet veel tijd meer heb ik. Veel meer tijd heb ik ook niet over, zeg maar. Dus zo gaat dat dan een beetje. Ja, ik heb natuurlijk nog kinderen, dus ik verdeel mijn tijd een beetje. Ja, want ik hoorde je af en toe over omroep Flevoland nog een paar keer voorbij komen. Dat je wel zo'n 60 tot 80 uur werkt en dat je dan nu iets meer tijd had om dit soort dingen te doen. Ja. Je bent nog geen 25 meer. Nee, dat klopt. En dan ga je merken. Ik merk dat zelf ook weer. Het wordt allemaal wel wat strammer. En ik merk ook, weet je, op een gegeven moment moet ik nadenken. Ik ben 58. Mannen gemiddeld genomen, hoe oud worden we? 4, 5, 78, weet je, rond die leeftijd. Dus op een gegeven moment zie je, denk je, oeh. En wat ik doe is altijd leuk, hoor. Ik heb altijd met plezier en veel en hard gewerkt. Maar ik betrap er nu op, misschien ook met de leeftijd, misschien ook door die corona, dat je in één keer stilgezet wordt. Hè? Dus het ritme wat je altijd had, gewoon elke dag en 's avonds, ik was altijd op kantoor, ik deed mijn ding. Ja, en op een gegeven moment is dat er niet. Ja, en dat geeft misschien ook eraan gewerkt, dat ik me ga nadenken, ja wacht even, ik vind het ook wel leuk om eens een keer wat anders te doen. En ik kan ook genieten van zo'n fietstocht. Ja. Even gewoon even niks. En helemaal niet werken kan niet. Wil ik ook niet. Word ik ook niet blij van. Ik moet een doel hebben. Ik wil een uitdaging hebben. Ik zei 60, 80, maar maak er maar 80, 100 van. Hè, want het was gewoon minimaal 6 dagen in de week. 24/7. Gewoon met de kop erbij. Zeker in die horeca. Dat is echt een pittige job. Ja. Ja, dat wat minder kan, vind ik ook. Om heel eerlijk te zijn, ook niet zo erg. Dus ik ga daar wel nu bewuster over nadenken van hoe ga ik nu eens een stapje terug doen om daar wat meer tijd voor vrij te maken. Oké, goed. Even voor de luisteraars. Deze podcast was opgenomen op 19 augustus. Dus dat is net na de persconferentie van Rutte dat we dachten, we krijgen weer een lockdown, we gaan weer dicht. Maar dat viel nog een klein beetje mee. Maar we zitten hier nu op de mooie locatie, je Pier 16 inderdaad, in Nagelen. Even een paar dingen voor de statistieken, Henk. Favoriete voetbalclub? Ajax. Ajax. Muziek? U2, The Stones, een beetje die rockmuziek. Maar ik heb Pink Floyd, wacht even, met stip op nummer 1. En Another Brick in the Wall. Ja, Comfortably Numb en dat soort nummers, helemaal geweldig. Geweldig. Auto, wat voor auto rijden?
Ik rij al 100 jaar in een Volkswagen Transporter. En dat bevalt me eigenlijk heel goed. Ik ben één keer vreemd gegaan. Toen heb ik een Mercedes Vito gehad. Maar dat werkte niet. Ik ben misschien toch een beetje autistisch, maar ik heb gewoon mijn auto. Ik weet waar alles zit. Ik weet hoe het werkt. Ik heb wel eens gezegd, mijn cateringbedrijf moet je zien als een Volkswagen. Gewoon goed, alles wat erop zit klopt. Niet te veel toeters en bellen, geen gebakken lucht. Het klopt allemaal. Dus een beetje, dat is een leuke metafoor. Ja. Ik heb ook wel wat met, het is gewoon een goede auto. Dus hoog, weet je wel, ik zit hoog. Ik heb er een goede stoel in zitten, een op maat gemaakt. Ik ben 2 meter, dus het is wel prettig. En voor de rest privé, jaren Volvo gereden. En nu een Kia, helemaal 100% elektrisch. Wel. Okay, daar rijdt mijn vrouw in, dus zo gaat dat. Maar het liefste rijd ik gewoon in mijn eigen transportertje en dat gaat altijd prima. Ja, ja. Nou mooi. Ze zit ook mooi hoog natuurlijk. En ik zit hoog. Dus ja. Dan ben je gewend, dat je 2 meter, ben je al gewend dat je al een beetje vanaf naar ons neerkijkt. Hou op jongen. Hè, maar, doe je goed. Lees je wel eens boeken? En wat voor boeken dan? Ja, verschillend. Ik lees niet veel. Het laatste boek, het is toevallig, heb ik vorige week uitgelezen, is de titel Ieder mens deugt. Een populair boek, ja. Gekregen van mijn dochters. Ik was er ook op een gegeven moment, met de kerst geven we elkaar een cadeautje. Dus nou, wat geven we dan aan papa? Nou, doe maar een boek. Ja. Dus ik heb er nog wel een paar die in de verpakking zitten. Niet omdat ik dat gewoon, je komt er dan niet aan toe. En deze heb ik gefaseerd gelezen ook omdat ik wel getriggerd was van, ja, deugen we allemaal wel, weet je wel? Dus, ja, bijzonder om te lezen. Helemaal als je ziet wat we allemaal soms elkaar aandoen, dan denk je, oké, en toch deugen we allemaal. Nou, dus je krijgt er wel wat... Ja, is het alle mensen deugen of de meeste mensen deugen? Volgens mij was de titel Iedereen deugt. Dus dan is alle mensen deugen. Nou, zo zijn we ooit begonnen. Okay. Toen we geboren zijn, deugden we allemaal. Ja. Nou, er gebeuren dingen in je leven, dat maakt dat je misschien een keer een afstap of een afslag gemist hebt. Maar goed, ik vond het wel een interessant boek. En om een goede thriller vind ik ook leuk. Ik hou wel van bijvoorbeeld een waar gebeurd verhaal over de oorlog. Weet je wel? Ik ben met mijn jongste dochter. Ik ga 1 keer per jaar met 1 van mijn dochters ga ik een weekend weg. Of een midweek. Gewoon jullie bepalen. In Europa, zeg het maar. En we gaan met z'n tweeën. Vader, dochter. Want dan is de rolverdeling toch anders als we dat met z'n vieren zijn. Ja. En toen zijn we in Praag geweest. Ik ben met mijn jongste dochter in Praag geweest. Daar is een museum. Dat gaat over Himmler. Die heeft natuurlijk in de oorlog hele vreselijke dingen gedaan. Die is daar vermoord. Ik heb dat boek gelezen. En als je dan daar in Praag bent en je bent daar. En je kan dat met je dochter delen. Ja, dat is wel heel mooi. Dus ik hou wel van dat soort waar gebeurde verhalen. Zeg maar. Ja. Ja. Is het dan ook fijn om dan eventjes uit de zakelijke te stappen. En eventjes gewoon even in wat anders te stappen? Ja. En dat verbaas ik me over hoe snel ik dan kan schakelen. Ja. Nog makkelijker bijvoorbeeld met je dochters afstand dan als je met je vrouw, dan zul je misschien wel meer over de zaak hebben dan dat je met je dochters. Nou, weet ik niet. Kijk, met mijn dochters, of mijn vrouw heeft, die, heeft een, die zit in de zorg, hè? Dus in de psychische hulpverlening. Nou, dat is op zich prima, dat is een heel andere wereld. En dat is ook, ik heb wel eens gezegd, eigenlijk is dat ook wel goed, weet je wel, dat je het over andere dingen hebt. Dus niet dat ik heel veel dingen van haar daarover hoor, want dat is ook wel allemaal geheim en dat weet je ook allemaal niet en dat hoeft ook niet. Maar het is niet een horecatijger die zeg maar, want dat zou, denk ik, nee, dat is altijd voor de balans thuis heel goed geweest. Hè? Dus zeg maar een druk baasje die altijd wel bezig was en de rust thuis ook voor de kinderen dat het kopje thee een keer klaar staat en dat er gewoon tijd is voor een goed gesprek. Ja, en, mooi. Heb je een idool, hè? Iemand waar je echt tegenop kijkt? Poeh, joh, dat is. Of waar je als ondernemer veel van geleerd heb, zeg van, joh, dat zoals die dat deed, daar keek ik altijd naar. Ja, ik heb vroeger bij een Albert Heijn gewerkt. Ik was natuurlijk jarenlang thuis aan het werk en toen ben ik op mijn 27e als assistent, nee, bedrijfsleider en opleiding bij Albert Heijn begonnen. Dus er ging een wereld voor me open. Ik dacht natuurlijk dat ik heel wat wist. Hè. Ik had mijn eigen sportkantine en ik werkte thuis. En we waren al vanaf ons 10e, 12e op zo'n SUV-wagen aan het rijden. En we deden alles wat niet mocht, maar we deden het. En dan denk je dat je heel wat kan. En dan kom je bij een Albert Heijn en dan leer je hele andere dingen. Dan moet je naar een assessment, moet je nog een keer naar een assessment. Je krijgt wat leerpunten. Je denkt, hé, ben ik dat? En toen heb ik een bedrijfsleider gehad en die was altijd rustig. En die stelde de goede vragen en die prikte door mij heen, weet je wel. En dan denk ik, zo. Dus dan kun je 3 dingen doen. Je kunt vechten, vluchten of bevriezen. Ik ben achteraf heel blij geweest dat ik in die tijd... Ik kende mijn vrouw er nog even een tijdje, hè? Dus dan heb je dat thuis ook een keer over. Van,
hoe dan? Hè? Dus je kan maken dat je wegkomt en we denken dat je de beste bent in alles. Of je gaat vechten. En deze man heeft mij daar... soms heb je geluk dat je de juiste mensen op het juiste moment tegenkomt. Of geluk, het overkomt je. Ja, wat zei je? Vechten, vluchten of bevriezen? Of bevriezen, ja. Nou ja, weet je, je kan als iets tegen zit, kun je zeggen... Maak dat ik wegkom, en ik heb het niet gezien. Of je gaat, of je blijft stokstijf staan en er gebeurt niks. Of je denkt, wacht even, wat kan ik er dan doen? En klopt het wel, maar meestal ergens weet je ook wel van... Joh, dat is ook zo. Hè? Als je leiding geeft en mensen vinden jou een drammer of je bent gedreven. Hè? Dat is net hoe het uitlegt. Ja. Maar uiteindelijk krijg je de club niet mee. En je krijgt een beeld terug en dan ga je in de verdediging. En denk, wacht even, nee, het draait eens om. En misschien heeft deze man ook wel een beetje gelijk. En dan ga je, in plaats van dat je denkt dat je zeg maar, overal heel fantastisch in bent, ga je een stapje terug. En word je wat onzeker. Dan denk je, oké. Maar uiteindelijk leer je ervan. Dus ik heb, als je praat over... Nou ja, idolen, weet je wel, je leest natuurlijk wel eens wat, maar dit vond ik een... achteraf denk ik, ik ben blij dat ik jou op dat moment ben tegengekomen. Ja. En het heeft er ook voor gezorgd dat ik dat ben blijven doen. Niet altijd, ik ben uiteindelijk wel weggegaan bij Albert Heijn als bedrijfsleider, maar ik heb er wel veel van geleerd. Ja. Ja, even dan, want je zei een paar dingen. In wat voor nest kom je? Je vader was ook ondernemer. Ja. Mijn vader was ondernemer, die was, noem het maar een calvinistisch nest. Dus 6 kinderen, melkboerengezin. Dus mijn vader is vorig jaar overleden. En toen heb ik ook een mooi verhaal gehouden, maar ook van, goh joh, wij zijn opgevoed. Gij zult hard werken en vooral dienstbaar zijn. Weet je wel, dat. En die man heeft gewoon heel hard gewerkt, mijn moeder ook trouwens. En dan word je opgegroeid in een jongensgezin. Dus 1 meisje en 5 jongens. Dus ja, dat was dan wel eens ruzie om de laatste bal gehakt. Of weet je wel, dus in zo'n wereld kom je dan. En op zondag gingen we, dan moest je naar de kerk. Totdat je op een gegeven moment, mocht je haar laten groeien. En omdat wij heel veel thuis aan het werk waren, werd dat wat gecompenseerd. Dus ze werd het naarmate de tijd vorderde minder streng, want ze kregen er ook wat voor terug. Ja. En dan ga je puberen en dan weet je hoe dat gaat. Dus uit zo'n nest kom ik. Dus, ja. Ik weet nog wel dat als wij banen, dan waren we altijd met de vork en een stuk vlees. Anders waren we bang dat het tijdens het gebed van onze borden wel gejat werd. Nou, zeg maar. Zo was dit ook. Ja, ja. Ja. Ah, mooi. Ja. Dus, en ik zie je qua studie, je hebt MDS en Sneek gedaan. Dus ben jij dus eigenlijk een Fries van oorsprong of ben jij al wel een polderman? Nee, mijn ouders zijn Fries, maar ik ben geboren getogen in de polder. Hè? Dus, maar er zit wel Fries bloed in ader, hè? Dus omdat ze beide uit Friesland komen. En toen had je in de... Ze zijn niet hier gaan pionieren. Dus en heb je de polder, heb je het over de Noordoostpolder, hè? Ja, Noordoostpolder. En dus familie Fries, dicht bij Friesland, hè? Want ze zijn vanuit band ligt tegen Lemmeren, zeg maar. Dus er zit wel wat Fries bloed in aderen. Maar geboren getogen, Noordoostpolder, ja. Ja, en zodoende, wacht even naar de MAVO. Weet je, wat ga je doen? Dat weten we toch. Achteraf weet je nooit precies wat je gaat doen. Dat is nu nog steeds zo. Hè? Als je op je 17e weet je niet wat je later gaat worden. Nee. Je hebt een beeld. Dus die middelbare detailhandelschool was meer voor het ondernemen. En dat ging me redelijk makkelijk af. Veel lol gehad, veel plezier. Ik ging altijd met een clubje uit de polder naar die Vriezen, zeg maar. Hè? Dus het was altijd de boel een beetje op stang jagen en gebeurde van alles. En toen naar de HEO in Zwolle. En dat was Aalschool, begreep ik? Eerste jaar niet. Ik ben eerste jaar naar, dat was nog het, toen zat de HEO nog in de Diezenpromenade. Dat was een oude rechtsgebouw, was dat geloof ik. Maar goed, dan kom je als toch een beetje een naïef mannetje uit de Noordoostpolder, ga je naar een HBO-opleiding. Hè? Dus er werd gewoon gezegd, joh, het is jouw feestje, dus als je er niks aan doet, helemaal prima. En dat was in... Achteraf denk ik wel eens, ik had ook naar Groningen gekund. Maar goed, het werd uiteindelijk Zwolle, dus wij konden heen en weer rijden. Maar was ook wel makkelijk, kon ik toch mooi blijven werken. Een beetje geld verdienen, in de weekenden lekker op stap. En ik kon blijven volleyballen bij de vereniging. Nou, zo gaat dat dan. Heb ik een jaar gedaan. In dat jaar, dat is een ander verhaal, maar mijn oudste broer is toen overleden, plotsklaps. Dat had natuurlijk wel wat impact op, heel veel impact op de familie, mijn ouders. En toen ben ik thuis gaan werken. Dus eigenlijk was dat een soort... kink in de kabel van oké, ik heb nu een eerste jaar HEO erop zitten. Ik heb niet de commerciële richting, want het was statistiek, wiskunde, dat was niet mijn ding. Dus toen ben ik naar, heb ik besloten, op mijn 20ste denk ik was ik toen, om thuis te gaan werken, eerst maar eens. En daarna heb ik nog wat cursussen gedaan, hè? Dus vakbekwaamheidsdiploma, horeca, cafébedrijf, restaurantbedrijf. En uiteindelijk weer de HEO opgepakt in avonturen. Zo is het gegaan. Ja.
Wat voor soort leerling was je dan? Geef mij maar een stapel boeken, jongen, en ik neem dat door. Maar meestal op het laatste, weet je wel. Dus ik moet het opzuigen. Als ik zo'n les volgde op zo'n college, maakte ik wat aantekeningen. Ik kon wel aardig de hoofdlijnen eruit pikken. En met die aantekeningen ging ik, dan trek je je terug in die tijd. En dan ga je, met name voor die tentamens, ja, daar moest ik echt wel even eraan trekken. Ja, vind je dit langs lekker? Ja, dat is wel een beetje mijn ding. Ja, ik word er wel. Dat helpt, zeg maar. Ja, dat helpt, heb je nodig. Ja. Ik, en in zo'n groep, wat ben je, bijvoorbeeld in een groep vrienden, ben je dan de kartrekker, of zit je op de kar of hang je aan de kar? Ik ben kartrekker, maar ik kan soms ook, weet je, het is niet dat ik alleen maar loop te jagen en aan de kar. Als we met vrienden zijn, weet je, het is een rol die je hebt, hè. Je vrienden heb je niet om, dat zijn maten, daar heb je andere gesprekken mee. Als je thuis bent, als ik thuis kom, ik moet vanavond ook gewoon het dopje op de tandpasta doen. Doe ik niet, maar ik zou het moeten doen, zeg maar. En als ik ga volleyballen en ik sla 3 keer de bal het net, dan gaat meneer Slump gewoon op de bank. Dan gaat Henk gewoon op de bank. Maar als ik met mijn bedrijf, moet ik aan de kaart trekken. Dat is mijn rol. Dat verwacht men ook van mij. Ik vind het ook belangrijk. En niet alleen, ik probeer heel veel mensen mee te krijgen voor die kaart. Om de boel op de rit te houden. Maar als je met vrienden op stap bent, ja, weet je, dan is het ook, dan deel je dingen met elkaar. En dan ben je ook gewoon diezelfde jongen die een keer dronken thuis gekomen is vroeger, weet je wel. Want we hebben verhalen over vroeger. Hoe ouder je wordt, ga je toch weer terug soms met die verhalen van vroeger. Ja. Van weet je nog. We kunnen nog smakelijk om lachen. En ondertussen drinken we nog een glaasje droge witte wijn. Ja. Maar ja, dus het is een rol die je hebt, Cor. En ik heb altijd wel, en dat heb ik ook geleerd, ook wel van die man waar ik het net over had. Van joh, doe maar gewoon wie je bent. En er zijn nog genoeg anderen daarbij. Het is ook een rol. Dus sommige mensen slaan door. Hè? Dus je hebt een bedrijf en ja joh, daar kun je van alles van vinden. Groot of niet groot. Maar uiteindelijk, als je ze morgens wakker wordt, moet je gewoon je broodje smeren. Ja. En als je 3 keer de bal in het net slaat, ga je gewoon op de bank. Ja. En dan ben je niet die meneer Slump of die meneer Jansen. Ja, dat is gewoon dikke onzin. Dus joh, en als je met je dochters op stap gaat, ben je gewoon papa. Ja. En zo werkt het. Ja. En zo. En als je dan vriendengroep hebt, zoek je dan vooral ondernemers op? Of zeg je van, dat is eigenlijk misschien soms wel juist niet? Ja. Ook dat, ja, want je kiest je vrienden, hè. Het is niet zozeer dat je... Nee, dat kies je, ja. Ik merk dat ik met ondernemende mensen iets meer, iets meer affiniteit heb. En toevallig zijn mijn vrienden ook allemaal, bijna allemaal ondernemer. En ik heb er niet zoveel, want door de jaren heen raak je door de drukte die je hebt, raak je wat kwijt. Of kwijt in ieder geval, je hebt gewoon minder tijd voor elkaar. Ja. Het is... Ja, want je hebt over 80 tot 100 uur werken, ja. Henk. Dan is dat moeilijk. Dan mag je hopen dat je personeel een beetje vriendelijk is. Ja. Dat je een beetje naar je zin hebt op je werk. Ja, nou ja, ik heb wel eens iemand gesproken die had toen een keer mijn bedrijf wat gecoacht. Hij zegt, Henk, ik weet niet hoe je doet, zegt hij. Hij zegt, je werkt helemaal slag in de ronde. Hij zegt, je hebt nooit geen tijd voor functioneringsgesprekken of dat soort dingen. Hij zegt, maar iedereen loopt met je weg. Dus hij zegt, joh, chapeau, hoe je het gedaan? Ik weet niet hoe je doet, zegt hij. Want kijk, sommige mensen hebben alles gedocumenteerd en om de maand voortgangsgesprekken. En dat hebben we allemaal niet zo, weet je wel. Het is ook allemaal gewoon elkaar een keer recht aankijken. En als je die in de jaar staat, hè, of als je ergens wat van vindt, moet zeggen. Maar het is wel, ik denk ook, ja, dat is ook zo'n wijs spreekwoord wat ik ooit eens gehoord heb. Een vis begint te rotten bij de kop. En daarmee bedoel ik, als jij zo'n bedrijf hebt en jij bent als eigenaar, baas, DGA, weet je, of geef het maar een naam, ben jij gewoon menselijk, proactief, je trekt aan elkaar. Want dat hoorde, hè, dat is misschien ouderwets, dat komt nog uit die opvoeding natuurlijk, hè, maar zo was dat. Ja. Ja, daar krijg je ook wat voor terug. Dat wordt je DNA, dat wordt ook de DNA van je bedrijf. En joh, daar voel je je prettig bij of niet. We hebben in die coronatijd heel veel mensen kunnen detacheren. Nou, die hebben op een wietbed gelegen, ook bij regen en wind. Die moeten op een heftruck alleen maar kazen transporteren. Die hebben van alles gedaan. Ze zeggen, hoe krijg je dat voor elkaar? Ja, joh, we hebben het overlegd met elkaar, we hebben het gevraagd en mensen doen dat. En dat zijn type mensen die, ja, ik zou het zelf ook gedaan hebben. Ja. Snap je? Dus dat is, en dan kun je zeggen, ja, veel werken. Ja, ja, ja wel, maar ook niet dat ik nou denk van, had ik het anders moeten doen? Ja, ik had misschien eerder wat meer los moeten laten. Dat kan. Ja, dat is ook een beetje afhankelijk van het type bedrijf wat je hebt.
Dus, ja, we gaan eens even, nog even eentje terug, want we gaan het wel ook wel wat hebben. Het is geen bedrijfspodcast, het gaat over jou, Henk. Maar je bent daar sinds 1988, volgens mij, ben je met Slump, nu Slump Catering en Events begint. Je bent met een man of 40 in dienst en zo'n 50 oproeperskrachten, las ik ergens. Zeg maar die goed is. In 2006 ben je het Albert Heijn in Urk, gestart. Ja. En in 2009 Albert Heijn in Zwifterband. Ja. Dus toen ben je richting de Flevopolder, richting het Drontense gekomen. Ja, toen ben ik bij jullie gekomen, Kar. Ja, bij jullie. Ja, omdat ik er nu ook woon, maar ja, bij jullie, hè. Kun je eens wat vertellen, hoe is die start gegaan? Wanneer is dat catering begonnen? Nou, catering is, weet je, noem het maar een uit de hand gelopen hobby. Toen ik 20 was en thuis ging werken, heb ik ook mijn broer deed ook de sportkantine van het dorpje Band. Dus dat ben ik ook gaan doen. En, nou, in die tijd had je in de polder niet zoveel uitgaansmogelijkheden. Dus als wij op stap gingen, gingen wij naar Meppel of naar Heerenveen of naar Zwolle. En we gaven zelf een feest in de schuur. Dus had je de schuurfeesten. Ja. Nou, daar deed ik natuurlijk driftig aan mee, want ik hield wel van een feestje. En toen heb ik, toen werd ik gevraagd om een bruiloft te verzorgen van iemand, een boer, in zijn boerenschuur. Ik zei, nou ja, nee zeggen, dat bestond niet, dat kon ik ook niet. Dus ik dacht, joh, dat gaan we doen, maar ik weet nog niet hoe. Dus vanuit mijn sportkantinetje met wat hulp erbij, dat feest verzorgd. Dus zo is eigenlijk mijn cateringbedrijf, party self-service, een beetje opgekomen. Ondertussen die studie afgemaakt. In mijn achterhoofd wel wetende van, joh, ik ga dit niet tot mijn honderdste volhouden. Zo. Ja, maar nog heel even over die studie. Ik zag bij mijn afstudeeropdracht paracommercie in de horeca. Ja. Maar kun je het kort even uitleggen? Dat is parasietagicommercie, maar wat is het? Ja, dat was wel grappig. Ik had een sportkantine en vanuit die sportkantine deed ik feesten en partijen. In een boerenschuur, bij een boer die zijn schuur al verbouwd had tot een soort feestlocatie. Dan heb je geen vergunning. Dat is zeg maar qua bestemmingsplan is dat natuurlijk nooit bedacht om daar een feest in te organiseren. Dus de horeca vond daar wat van. In het begin niet. Toen dachten ze, laat die gek maar lekker sjouwen met die spullen. Want die vent is helemaal gek geworden. Maar ze zagen zo langzamerhand dat er behoefte aan was. Mensen wilden wat anders. Ze wilden belevings. Nou, daarbij zat ik in Schuurfeestband. Dat was het clubje. Dat is in 1979, 1980 opgericht. Elk jaar één groot feest. Je betaalde één bedrag en je kon drinken wat je wilde. En je kreeg nog een broodje ham mee of kaas. En voor de rest geen gezeik, kwamen 2000 man. Dik feest. Het feest der feesten hier in de polder. En wij hadden daar ook geen vergunning voor. Dus op een gegeven moment, en dat noemden ze paracommercie. Dus zeg maar de dorpshuizen waar je feesten gaat geven. De kerkzaaltjes waar feesten worden gegeven. Ja. Dus ik moest afstuderen op die HAO. Ik had bedrijfsjuridisch gekozen. En ik denk, joh, dat past me eigenlijk ook wel. Want, dat zijn de plekken waar nu de corona de kop op steekt. Eigenlijk is het mijn schuld. Ja, ja, ja. Je hebt ervoor geleerd, hè? Je bent erop afgestudeerd. Ik wou zeg maar uitleggen dat dat niet paracommercieel was. Maar ik voelde wel aan dat ik dat niet helemaal waterdicht kon krijgen. Dus ik zat daar dat te verdedigen tegenover een advocaat vanuit, ik geloof, Horeca Nederland. En dat ging natuurlijk dat ging niet helemaal lekker. Dus ik ging met de hak over de sloot. Want het, op zich klopt het allemaal wel. En op een gegeven moment krijg je 5,5 en dan wordt afgerond naar de 6. Maar paracommercie betekent eigenlijk dus, zeg maar, noem het even de illegale horeca wat men vond. Hè. Dus onder andere die schuurfeesten. Lange aanloop naar Albert Heijn. Uiteindelijk toch gekozen voor, ik heb nu mijn hbo en nu dan. Ja, die levensmiddelen, daar ben je mee grootgebracht. Daar heb ik ook wat mee natuurlijk, met food. Hè. Dus zodoende op advies van iemand die je dan weer kent, zegt, joh, probeer eens bij Albert Heijn. Ja, want op zich een stap van ondernemen naar een Albert Heijn, dat is voor mij, was dat even, daar kreeg ik een beetje kortsluiting van. Ja, snap ik. En achteraf, weet je, en denk, ja, hoe hou je dat, hoe doe je dat? Nou, wat ik net zei, ik heb daar ook heel veel geleerd. Hè. Dus ik ben achteraf heel blij geweest dat ik bij dat bedrijf heb gewerkt. Die het zag zitten met mij, hè, want dat is ook nog iets. Vervolgens heb ik in no time heel veel filialen doorlopen. Dus veel mensen leren kennen, veel gedaan. En die assessments gedaan en ik leerde mezelf beter kennen. En dan had ik natuurlijk de voornoot, hè, want bij mijn ouders was het, gij zult hard werken. Ja. Back op stuur, gaan. Precies. Jongensgezin, dus joh, er werd niet... ik neem het die mensen ook niet kwalijk, maar zo ging dat. Ja. En dan kom je bij een Albert Heijn en dan krijg je in één keer een ander beeld en ik oog te hebben. Dus ik heb daar, uiteindelijk zijn mij de ogen wel geopend. Ik heb ervan geleerd, noem maar, door cursussen, technisch gezien, coachingsvaardigheden, situationele leidinggeven, noem het maar op. Albert Heijn was zijn tijd ver vooruit. Vervolgens word je bedrijfsleider en ik deed mijn catering er al naast.
En ik had natuurlijk wel zo'n baas die zei, hoe doe je dat dan? Ik zei, ik heb het nodig. Het houdt mij in balans. Ik wil dat eigen bedrijfje erbij houden. Maar het werk wat ik hier doe vind ik ook leuk. Want ik had de laatste winkel met 225 man medewerkers. Het was gewoon een hele grote Albert Heijn. Ik was gastheer. Ik zat er gewoon voor prachtig. Totdat je op een gegeven moment de jaren 40 bent. En nu moet ik wat doen. Want ik wil niet zo doorgaan. Dan moet ik nog 25 jaar. Daar heb ik geen zin in op deze manier. En toen heb ik me aangemeld bij de franchisevereniging. En toen zei hij, goh, Snoep, je hebt geen geld, je hebt geen pand, maar je hebt wel een goede naam. Hartelijk welkom. We gaan voor je kijken. En toen belden ze na 3 maanden en ik weet nog, ik was ergens onderweg. Toen had je al een mobiele telefoon in die tijd, zo'n grote koelkast. En toen belden ze op en zeiden, we hebben een Albert Heijn voor je. Urk. Ik zit daar aan Albert Heijn, ik woon 15 kilometer van Urk. Hoe vaak kom ik op Urk? Eigenlijk nooit. Ik zit daar aan Albert Heijn, dus ik ben daar geweest kijken, jongen. Nou, dat was een soort sparrenwinkeltje, met alle respect, met een Albert Heijn op de pui. En die stond te koop. Nou ja, dan beginnen de gesprekken en dan ben je een vreemde. En uiteindelijk, ik heb gewoon ook een beetje geluk gehad in die zin. Ik heb de keus gemaakt, de Albert Heijn stond achter mij. Ik kreeg gelukkig 1 bank mee, want het kostte patiënten. Winkel, ja, moest veel aan gebeuren. En toen heb ik iemand gebeld, een oude collega van mij, een medewerker. En die... die is gewoon van de kerk, hè, dus zwaar van het geloof. En die werkte bij Albert Heijn, maar die liep vast op het beleid van Albert Heijn. Hè. Je moet op zondag open en in die tijd begon dat. Dus ik heb hem gebeld. Ik zei, joh, wat denk je ervan? Ik ben ondernemer, jij wordt de baas, wij gaan naar Urk. Heb je zin om mee te gaan? Want ik denk, we gaan niet met z'n tweeën daar als twee zwaargewichten op zo'n kleine winkel zitten. Nee. Maar we kunnen wel, op die manier kan ik tijd maken meer voor de catering. Ja. Kan ik meer ondernemen, kan jij gewoon je ding doen. Ja. Op een plek waar jij je prettig voelt. Zo is het gegaan. Nou, dat ging als een speer. En op Urk. Dus dat was, ja, ik voel me als een vis in het water. Maar het, ja hoor, super. Ja, we hadden net al een beetje voorgetrekt toen we technisch de boel aan het opbouwen waren. Is dat wel mooi, dat dus, je hebt je wel geaccepteerd gevoeld toen je op Urk kwam? Ja, weet je, in het begin, je moet altijd even aan elkaar wennen. Dus het snuffelt even aan elkaar. Ja. En ik weet nog in het begin dat ik tegen die medewerkers wel eens zei van, joh, heet iedereen hu? Hoe ik dat dan bedoelde? Nou, iedereen zegt hu, weet je, dat is zo. En wij zeiden, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Ik had gisteren met een Urker een gesprek. Ik zei, handen schudden doen we niet op Urk. Jullie waren jullie tijd ver vooruit. Dat doen we nu al niet meer. Maar het was allemaal, het is wat directer. En wat nuchterder. En misschien wat we net zeiden, dat Friese bloed, ja, dat zit er ook een beetje in. Hè? Dus het is ook een beetje. Dus een Fries en een Urker, joh, daar is niks mis mee. Ja. En als jij gewoon doet wat je belooft. En je werkt hard en je bent er en je komt je afspraken na, dan krijg je respect. En dan ga je op Urk, kun jij prima ondernemen. Dus ik zit daar nu 16 jaar. En ben lid van de bedrijvenkring, ik ben voorzitter van de winkeliersvereniging. Nou stelt dat niet dat heel veel tijd kost, hè, maar je doet je ding. Ja. Ik voel me geen vreemde. Ik moet er niet gaan wonen. Mijn vrouw zegt, wij gaan niet op Urk wonen. Oké, prima. Ja. Als dat het enige is, dan kom ik nog een heel eind. Maar ik voel me wel prettig. Ja, ja, absoluut. Ja. En toen 2009, toen denk ik ga de ketelbrug over. Ja. En ik ga toch eens eventjes de gemeente Dronten ga ik veroveren. Ja. Of ja. Hebben ze je gevraagd? Hoe ging dat? Nou, dat gaat binnen Albert Heijn gaat dat als volgt. Kijk, wij deden als cateraar deed ik al best wel wat feestjes over de ketelbrug, zeg maar. Hè. Dus ik had er al wat bekende contacten. En toen stond Albert Heijn in Zuchterband te koop. En dan wordt het aangeboden aan de franchisevereniging. Nou, daar ben je dan lid van. En dan denk ik, ja, dit geeft ook wel kansen. Geeft synergie. Hè. Het is redelijk dicht bij elkaar. Het zijn twee totaal verschillende werelden natuurlijk. En je kijkt dus naar die winkel. Ik was natuurlijk 3 jaar verder, ook 3 jaar wijzer. Dus wat ik een Urk over de kop heb gezien. Hè, want er zijn ook wel dingen dat ik achteraf, had ik misschien wat anders moeten doen. Ja. Maar ik ben redelijk opportunistisch, dus ik zie kansen en dan ga je. En later krijg je van je boekhouder op je donder van, had je niet moeten doen? Oké, maar goed. Toen kwam Zwift de Band en ik zag ook kansen. Dan doe je een bieding, zeg maar. En ik was de koper. En ik dacht, oké, nou ja, en dan. Maar het is kijk, wat er is. In Urk gebeurde het volgende. Dat was Urk is een groeigemeente. Hè. Dus Urk, dat is een, dat wist ik, dat had ik ook gelezen, is hem ook geadviseerd. Let op, Urk gaat groeien. Dat winkelcentrum, dat wordt drukker. Wat er nu gebeurt is prima, maar hier zit veel meer omzet in. Nou, dat bleek ook, hè. Dus wij gingen heel snel groeien in omzet. Sterker nog, ze belden vanuit Zaandam van, wat gebeurt daar bij jullie op Urk? En die winkel is niet verbouwd. Maar die omzet die is 40% hoger dan vorig jaar. Ja, dat is gigantisch. Ja.
gewoon die winkel van elkaar. Gewoon de, hè, dus, het was prima. Swift-de-band, weet je, dat gaat daar niet gebeuren, maar ik zie wel kansen. Nou, dat heeft even geduurd, dus nou ja, zo. Maar goed, je maakt de keus. Dus, ik zit daar nu, denk ik, ja, 11 jaar, vanaf 2009. En weet je, ook Swift-de-band, ik vind het ook een leuk dorp. Ik hou ook van de mensen. En het is ander. Kunnen we wel twee verschillen noemen tussen de Noordoostpolder en. Nou. De Flevopolder zou ik kunnen zeggen. Ja, dat is Flevopolder, hè? Ja, ja, ja. En samen is Flevoland. Ja, ja. Ja. Ja, ik ben natuurlijk ik ben wat subjectief. Kijk, ik ben hier geboren en getogen in de Noordoostpolder. Het is natuurlijk zijn allemaal kleine dorpjes. Je ziet wat ontwikkelingen hier. Die volgen zich op in de andere kant van de Kekenbrug, zeg maar. He, dus de dorpjes vroeger. Je had een bakker, een kruidenier. Je had een dominee, een notaris. Nee, je had vijf middenstanders. En iedereen die was aan het werk en de boeren hadden 3-4 man aan het werk. En zo, ik heb wel eens gezegd, joh, diegene die de polder ontdekt heeft, hè, meneer Lely was dat volgens mij, of bedacht heeft, die had niet het voortschrijdend inzicht dat hij, want 100 jaar later zegt, joh, wat moet je met zo'n klein dorpje? Hè, die 3 scholen, dat is nu 1 geworden en zelfs dat is al lastig. En die voetbalverenigingen, die gaan fuseren, want je redt het niet. En nou ja, dus, en dat zie je nu ook al een beetje gebeuren in de andere kant. Swift-de-band, Beringhuizen, Dronten zijn natuurlijk een stuk groter. Hè, Dronten dan vergelijkbaar met Emmeloord. Maar zelfs dan zie je al dat het lastig wordt. Dus, en als je kijkt naar de mentaliteit. Kijk, hier heb je hebt hier de pioniersmentaliteit. Zie ik nog wel een beetje terug. Maar ook hier verandert dat natuurlijk door de tijd heen. Maar als je nou zegt. Kijk, ook in Dronten voel ik mij geaccepteerd. Wat geholpen heeft is bijvoorbeeld dat ik lid ben geworden of bestuurslid van de OVDD. Ja, dan doe je mee. Dat lijkt allemaal niet zoveel, maar je krijgt heel veel informatie. Je moet ergens wat van vinden. Je komt mensen tegen. Je bent ook moreel verplicht om naar de bijeenkomsten te gaan. Anders denk je, ja, heb je geen tijd. Ja. En nou, kijk, netwerken hebben wij vroeger niet geleerd. Mijn vader zei, je moet hard werken. Netwerken, hoe dan? Weet je wel? Dus die man was dat helemaal niet gewend. En nu kom ik er steeds meer achter, doordat ik een heel groot netwerk heb en gewoon mensen leer kennen. En gewoon omdat je jezelf bent, dan heeft dat me dat ook geholpen. Ja, ik denk dat je natuurlijk door de catering kwam je natuurlijk ook al wel op heel veel plekken. Ja. Dus daar was je natuurlijk ook al, weet je netwerk natuurlijk ook wel best wel groot. Ja. Maar op al die meetings kwamen ook weer allerlei mensen, ja. Wellicht ook wel van zakenmensen. Ja. Dus dat zal ook wel geholpen hebben. Dus inmiddels had dus een heel imperium opgebouwd, catering, 2 Albert Heijns. En we zitten hier nu op Pier 16. Dus niet op Pier. Ja. En ik heb een horecazaak nog erbij. Ja. Nou, hoezo? Ik had nog wat tijd over. Precies. Toen dacht ik van, wat zal ik nou eens doen? En dan ben je een jaar of 50 en dan, nee hoor, maar gekheid. Kijk, wat gebeurt er? Dit is een... Kijk, die catering is elke keer, dat was eigenlijk voor mij een beetje de keuze, die catering is elke keer op- en afbouwen, weet je wel? Dus of het nou een bedrijf is, of het is een schuur, of het zijn tenten op whatever, het is altijd, het is projectmatig. Het is veel energie erin stoppen, het feest, hè, of het nou een bedrijfsfeest is of een bruiloft, maakt niet uit, of een evenement, hè, dat doen we ook. En je ziet ook dat, vroeger was dat gewoon omdat er geen alternatief was. Hè. Je had een dorpszaaltje en je had dit. Ja. Nou, tegenwoordig zie je natuurlijk de meest mooie plekken op mooie locaties. Dus dat zijn dan, zeg maar, en het spul staat er al. Dus je krijgt ook wat concurrentie van locaties die er al zijn, waar mensen ook makkelijk naartoe kunnen. En, dus het is een combinatie van oké, als ik wat wil in die horeca, of ik hoef geen dorpshuis of zo, maar dan wil ik een unieke plek. Gewoon, is gewoon anders dan anders. Dus dat kan zijn een oude kerk. Ik ben een jaar bezig geweest met het mooiste kerkje van de polder. Hè. Dat is heet nu de Bansaliek, maar het is een soort basiliekje. Ja, dat leek me prachtig. Ik denk, daar kan ik mooie dingen doen. Dat is onderscheidend. Daar moet je niet meer aankomen. Dat is mooi. Ja. Toen kwam dit op mijn pad. En dan denk ik, ja, goed, ik heb daar ook wel wat zorg om gehad. Want dit is natuurlijk in the middle of nowhere. Je moet weten dat het er is. Nou, gelukkig hebben we dit jaar de PR mee. Hè. We zijn het strandpaviljoen van Nederland geworden. Ik las het, ja. Helemaal super. En we hebben natuurlijk prachtig mooi weer gehad. En het loopt hier, het loopt vol. En we hebben natuurlijk die 3 maanden dicht. Dat was natuurlijk dramatisch. Maar goed, we trekken dat nu weer redelijk recht. Ja, en dan ben je er trots op. En denk ik, joh, wat leuk. En dan nou, kijk naar waar je hier zit en denk, ja, het is een mooie plek. Hij is wel helemaal verbouwd. We hebben er van alles aan gedaan. Maar als ik nou zeg, word je 's morgens wakker? En als ik 's morgens wakker word, wil ik niet denken van wie doet nu de deur open bij Pier 16. Ja, vanmorgen heb ik het zelf gedaan, maar ja. Ik moest even zoeken naar, oh ja, wat was de code ook alweer en hoe zit het? Ja. Ik heb goede mensen nodig.
die, die zeg maar hun verantwoordelijkheid kennen en die zeg maar als een soort mede-ondernemer met mij ondernemen. Anders kan ik het niet doen. Is dat ook een beetje dan waar je vanuit Albert Heijn hebt geleerd? Want op zich, je hebt inderdaad dan twee locaties Albert Heijn. Je hebt je catering, wat vanuit Bandvorm wordt gedaan. Ja. Dan heb je keuken, koks, allemaal dat soort dingen. En dan heb je je piers. Je hebt eigenlijk vier plekken waar je, zou ik zeggen, daar moet ik als eigenaar, als baas, moet ik eigenlijk... Zijn eigenlijk die vier mensen, stuur je aan? Of zeg je, ik heb een gevoel steeds dat ik de 40 man aanstuur? En 100 met alle oproepkrachten erbij, hè? Maar. Als je alles bij elkaar optelt, dan zit je misschien wel op 300. Maar vier is te weinig. Want ik merk wel, ik ben wel... Ja, misschien ook wel mijn valkuil. Ik ben wel betrokken, weet je wel. Dus ik krijg soms ook gewoon, hè, als mensen hier... Ik had de laatste eentje, dan krijg ik een appje. Nou, dan moet ik wel even lang wachten. Hoe dan? Weet je wel? En dan zit je thuis en denk, dan word ik daar onrustig van. Dan denk, dat wil ik helemaal niet weten. Nee. En dan denk ik, waarom moet ik dat nou weten? Ik denk, joh, los het op hier, zeg het. Ik kan niet altijd... Maar ik merk wel aan mezelf dat ik daar ook last van heb. Als mensen een keer niet tevreden zijn, dan raakt mij dat. Ik wil het gewoon goed doen. Ja. Voel je dan ook bijna persoonlijk aangesproken, zeg maar? Nou, dat niet meer, want ik kan het ook wel weer relativeren. Maar ik merk wel, ik denk dat is ook dat je dat ook moet hebben in dit vak. Dat je gewoon, je wil het toch gewoon goed doen. Je mag, als je de arrogantie gaat krijgen, dat je denkt, zoek het uit, weet je wel. En dan zitten te veel filters tussen. En dan moet je niet in hospitality. En dan moet je niet in de dienstverlening, want dat raakt je dan. Dus ik zou daar, ik ben ook wel blij dat ik, maar ik kan er wel mee dealen, hoor. Dus niet meer dat ik er helemaal wakker van lig, maar ik vind het dan, probeer ik het. Ik onthoud het wel, weet je wel. Ik kom later een keer terug bij die man of vrouw die ik dan... Kijk, en wat voor mij belangrijk is, ik zeg wel, als ik 's morgens wakker word, dan wil ik niet denken van wie doet dan nou nu de Albert Heijn open. Of hoe, hè? Maar ik volg het tot het proces. Dus ik stem af met mijn bedrijfsleider. Hè? Dus de man waarmee ik, Harold, waarmee ik begonnen ben in Urk. Nou, dat is mijn rechter en mijn linkerhand, zeg ik wel eens. Ik ben van de front office, Harold is van de back office. Als persoonlijkheden zijn we heel verschillend. Ja. Dat weten we. We hebben er geen cursus voor gehad, maar wij weten allebei, we hebben een... verschillende DNA. Harold is beheersmatig, is heel precies. Als wij overleg hebben, dan heeft Harold zijn papiertjes aan me klaar liggen met alle punten die hij wil bespreken. En ik zeg, we gaan het over hebben. Ja. Dus ik ben zo geel als een kanarie. En rood, weet je wel. Dus een beetje in die kleurenpalet. Ja. En Harold is al. Maar dat heb je ook nodig. Dus wij vullen elkaar heel goed aan. Dat geeft me rust. Dus als ik daar een paar dagen niet ben, of ook prima, dan hobbelt dat door. Heb je ook dat bepaalde personeelsleden voor dingen naar jou toe komen en voor andere dingen dan naar Harold komen in dit geval? Ja. Spelen ze ook wel eens uit? Nou, weet ik niet. Want ze weten allebei allemaal wel dat wij, nog niet altijd dagelijks, maar Harold heeft nu vakantie, maar goed, hij is thuis. Dus ik heb gisteren twee gesprekjes gehad met medewerkers. Nou, dan dat weet hij. En daar moet hij wat voor regelen, weet je wel. Dus we hebben regelmatig contact, maar ik stem alles met hem af. In die zin dat, ze weten wel dat wij een eenheid zijn, zeg maar. Ja. Hè? Dus, en dat is belangrijk, dat je, anders gaan mensen inderdaad uitspelen. Ja, en hier is het natuurlijk anders, hè? Dus dit is horeca. Een Albert Heijn is procesgestuurd. Hè? Dus ik hoef niet na te denken over de prijs van een potje pindakaas, over de marketing, over de nieuwe bedrijfskleding. Hoef ik niet over na te denken. Daar betaal ik serieus vier voor, maar daar... Dan heb ik ook dan de naam. Is het ook in orde. Dan is het in orde. Zoals Albert Heijn het wil. Ja, en dan moet je ook aan de spelregels houden en dan hou je tijd over. En dan hou je tijd over om te ondernemen, om andere dingen te doen. Ik hoef gelukkig niet elke dag op zoek naar een boer die mijn witlof levert en alles en alle factuurtjes in. Het is allemaal centraal geregeld. En horeca is natuurlijk elke keer kijken wat voor weer wordt het, wat gaan we doen, hoe gaat de menukaart eruit zien, wat gaan we nu doen. Nou, daar heb ik in dit geval hier Karel voor. En in de catering zit ik er nog iets te veel zelf bovenop. Dat moet ik eerlijk toegeven. En daar ben ik natuurlijk wel eens over aan het nadenken. Maar ik ben ook nog maar 58. Kort. Dus zo is het, je bent nog jong. Hartstikke jong. Daar gaan we straks nog wel even over hebben. Niet dat ik je oud vind, daar niet jong. Maar is er nog, welke synergie is nu bijvoorbeeld tussen Albert Heijn en jouw catering? Of Albert Heijn en Pier? Is daar nog, ik kan me even zo voorstellen, ik ben ook nog gewoon een domme boer. Van alles wat bij Albert Heijn niet verkocht wordt... Dat kun je dan mooi in de catering stoppen of zo. Is er synergie? Zijn er synergie voordelen te behalen? Ja, niet. Kijk, het zijn natuurlijk twee totaal verschillende bedrijven. Dus het proces van Albert Heijn moet je niet zoveel verstoren. Maar bijvoorbeeld vorige week hadden we de Hertog Jan een aanbieding. Nou, dan gaan er gewoon 100 kratten Hertog Jan. Die worden gekocht door Slum Catering. En die gaan naar vanuit Albert Heijn en die gaan naar de catering.
Ik heb het personeel kunnen detacheren. Dus dat is dan zeg maar het geluk dat je meerdere poten hebt. Dat je mensen kan uitbesteden. Ik heb een technische dienst. Dus als er een klusje is, er is wat kapot. Nou, je zag die jongens hier net rijden. Dan kan het best zijn dat ze nu bij Albert Heijn staan omdat er iets kapot is. Dus ongemerkt zit daar wel synergie in. Ja. Het voordeel dat je veel mensen hebt, kun je heel makkelijk schakelen. Inkoop, niet echt. Hè. Het is niet zo dat ik nu alles van de catering bij Albert Heijn inkoop. Tuurlijk, als jij zegt, joh, als ik bijvoorbeeld stel ze hebben, ik noem maar wat, varkenshaas in aanbieding. En je moet dat van tevoren moet je dat bestellen en het kan tegenvallen. Dus dan zeg je, joh, ik hou er gewoon 40 of 50 over. Nou, als ik dat op tijd weet, hè, en je weet nu al dat je dat morgen ook niet meer allemaal gaat verkopen, al zijn het er 100, weet je wel. Dan haal ik dat op, ik koop dat en wij verwerken dat in overwerkmaaltijden of prima. En dan doe ik volgens mij niemand tekort. Nee, maar dat is, ik zou zeggen, dat is nog zelfs maatschappelijk verantwoord. Want dingen weggooien, uiteindelijk, na dagen, weken, weet ik veel hoe het werkt, dat is natuurlijk helemaal niet goed. Nou ja, en dan komt misschien dat onder dat kruiden of dat melkboerachtige van vroeger. Kijk, als wij vroeger bloemkool hadden, dan wisten we één ding. Nou, die heb mijn moeder niet kunnen verkopen. Nou, voordat mijn ouders iets niet konden verkopen, dan was het al. dan was er wat aan de hand, zeg maar. En dan aten wij dat op. Ja. Dus dan kun je zeggen, joh, dus dat zit. Ja, dat blijft er toch een beetje in zitten. En kijk, Albert Heijn denkt anders. Maar natuurlijk, het doet mij ook. Wij moeten spullen weggooien, dat zie je. Ja. Dat zie je ook hier. Alleen, maar wel gepast, zeg maar. Dus ik vind het doodzonde als het te veel overblijft. Ja. Nee, ik ben in de eerste 2 jaar van mijn carrière snackboertje geweest. En ik weet ook wel dat ik dan wat dingen in de vriezer zat. Dat ik dacht van, nou, dat kunnen we dan wel beter zelf wel beter. Precies. Dan weggooien. Ja. Of als iets zo een beetje een kleurtje kreeg, wat nog steeds goed was. Maar Dan kun je maar beter zelf ervan genieten dan de prullenbak ervan laten genieten, zeg maar. Nog even over het mensen aannemen. Je zit hier natuurlijk in een wat landelijk gebied, dus het is hier niet met de stad. Is dat ook, selecteer je daar ook op of selecteer je echt op kennis of selecteer je meer op kunde? Ik weet, zijn er in de catering veel, zijn er inmiddels natuurlijk, hè, vanaf de parencommissie tot nu toe, zijn er natuurlijk steeds meer regels. Je hebt waarschijnlijk HACCP of weet ik veel wat voor keurmerk je allemaal hebt. Daar ben je natuurlijk in de loop der jaren, heb je dat allemaal zien, misschien heb je er wel meegewerkt, zien opkomen. Ja. Waar selecteer je nu op? Op blauwe ogen? Op van horen zeggen? Nee. Ik denk echt wel op de valkuil die je, dat heb ik dus, en dat heb ik ook geleerd bij zo'n bedrijf, bij een Albert Heijn, in al die cursussen die ik daar wel ook gevolgd heb. Als je niet uitkijkt, ga je inderdaad op de kleur van het behang aannemen, hè, of op de blauwe ogen. Terwijl je heel goed moet kijken, wat is mijn functie? En wat hoort bij die functie? Welke competenties horen bij die functie? En dan heb je wat gesprekstechnieken. En dan betrap ik me erop dat ik daar ook me niet altijd aan hou. Want halverwege het gesprek, dan sla ik alles over. dus mijn valkuil is dat ik ook zeg maar, dat ik de halve vraag niet stel. Of ze zeggen wel eens, een goed verstaander heeft een half woord nodig. Nou, dat is natuurlijk helemaal niet goed, want dat is niet zo. Want dan denk je al, ik denk wel dat ik weet wat jij bedoelt. Dat is niet waar. Dus je moet doorvragen. Nou, dat was altijd mijn leerpunt. Je moet doorvragen, Slump. Want anders ga ik het verhaaltje al inkleuren en ik maak het verhaaltje af. Zoals je graag wil zien. Precies. En later kom je erachter van, toch even anders moeten doen. Ik doe het nog wel veel zelf. Hè, dus dat ik mensen uitnodig, of Harold in dit geval. En dan heel goed, wat is de vacature en wat heb ik nodig? Nou, in die horeca catering, dat is een vak apart. Hè, dus je moet tenten bouwen, je moet schuren inrichten, je moet verlichting ophangen. Je haalt niet zomaar iemand van de straat die dat doet. Dat is ook een beetje mijn zorg nu, van hoe kan ik die goede mensen die nu gedetacheerd zijn en nu al 4 maanden op een heftruck zitten, hoe hou ik die, als het weer wat drukker wordt, moet ik die terughalen? Want anders moet ik helemaal opnieuw beginnen. En het is wel verrekte makkelijk als jij een mannetje of 20 hebt die gewoon weten hoe ze tenten moeten bouwen, hoe ze, als iets kapot is, hoe ze het moeten repareren, die aan een half woord genoeg hebben. Want je hebt natuurlijk de technische man die een tent bouwt, maar dat is wat anders dan degene, de kok die, zou ik maar zeggen, die het gerecht klaarmaakt. Ja. En dus weer misschien iemand anders, iemand die het decoreert en zorgt dat het er mooi uitziet. Dat wil ik hebben. Weet je, een kok is vaak, koksen en slagers, en dat zijn vaak introverte mensen. Die staan achter de schermen en communicatief soms lastig.
En, maar goed, als cateraar sta je op het front, sta je als kok, sta je voor 100 man zeg maar een te barbecuen. Ja. Ja, hoe leuk is het als er ook nog een beetje geluid uitkomt. En dus dan moet je dan wel goed naar kijken van, hé, wat verwacht ik van die man? Is dat zo'n kok die een beetje entertainer is dan? Precies, maar dat is natuurlijk niet aan iedereen weggelegd om dat te kunnen. Maar een gastvrouw, als je, ik heb mensen nodig voor de bediening, dan kijk je naar anderen en dan kun je zeggen, kijk, een dienblad vasthouden. Dat is wel grappig, denk ik, als ik zo'n gesprekje heb met een potentiële gastvrouw. Dan denk je, vaardigheden kan je leren. Ik kan jou leren, ik bedoel, zelfs jij, Cor, jij kan dat ook leren. Echt. Nee, maar weet je, gewoon, ja. je kan leren hoe je technisch bier moet tappen. Hoe jij met een dienblad moet lopen. Hoe jij, weet je wel, maar gedrag, houding, ja, dat zit gewoon in jou. Dus je moet dienstbaar zijn. Je moet het leuk vinden om voor iemand iets te doen. Je moet doorzettingsvermogen hebben. Het is niet altijd leuk. Het kost veel energie. Nou ja, dat toets ik af. Ja. En die vaardigheden, zeker als ze nog jong zijn, dat is wel te leren. En als je wat ouder bent en je bent eigenwijs, dan houdt dat ook op. Weet je wel? Want dat is ook, hoe ouder we worden, ja. Op een gegeven moment is dat ook voorbij. Ja. En dan die mensen moet je ook niet meer hebben. Maar dat is per functie verschillend. Hè? Dus heb je wat nodig voor de sales? En dan heb je een ander type mens nodig dan iemand voor de administratie. Nou, dat is wel iets wat ik door de jaren heen geleerd heb om daar anders naar te kijken. Is dat iets, hè? Je zegt je bent nu 58, je doet die gesprekken allemaal nog wel zelf. Is het zo dat je zelf zegt, je doet de eerste gesprekken en het tweede gesprek, heb je dan een soort van P&O-afdeling voor die dat dan uiteindelijk voor je afrondt? Ja, of ik heb of de afdeling zelf. Hè. Dus ik heb bij de sales wel eens, nou, we hebben een eerste gesprek gehad. En gewoon een soort kennismaking. En dan mag hij of zij met de afdeling zelf eens in gesprek. Hè. Want er is een vacature. Ja. En hoe mooi kan het zijn dat je wel, zeg maar, dat er een klik is. En dan is het niet. En als ik heb ook wel gehad dat de afdeling zei, dat gaan we niet doen. Nou, dan gaan we het niet doen. Terwijl ik had sowieso. Maar volgens mij is het wel een goede kandidaat. Maar goed, dat is ook door de jaren heen leer je dat. Ik kan nu wel iemand er neerzetten, maar als dat niet werkt, als daar geen synergie is in die club, dan heeft dat geen zin. Nee. Ik probeer wel, zeg maar, tussen de bedrijven door. Hè. Ik heb nu iemand vanuit de catering, die gaat nu naar Albert Heijn Urk. Er is al één heen, nou, die persoon ken ik. Dus dan sla ik wel een bruggetje. En dan moet het al heel gek zijn hè, als dat niet lukt. Andersom, ik heb ook iemand uit Urk leren kennen. En die vanuit de winkeliersvereniging en die had een functie bij een bedrijfje in het winkelcentrum. Nou, die, om wat voor reden dan ook werd zij daar ontslagen. En ik had al tegen Harold gezegd van, joh, dat is een goede meid. Dus ik heb haar gelijk gebeld. Ik zeg, joh, ik heb werk voor je. Nou, die is nu al 5 maanden hoofdcashier bij mijn Albert Heijn in Siftenband. Dus, en Harold heeft dan wel het gesprek. Dus nou, als Harold had gezegd, dat gaan we niet doen, nou, dan hadden we dat niet gedaan. Nee. Zo zit ik er wel in. Ja, ja. Heb je wel eens, als je nu een eigen personeelsfeest houdt, doe je dan de hele pluk alles bij elkaar? Of nee. Of past dat toch niet helemaal bij elkaar? Nee, weet je, dat past niet. Ik heb wel als wij zeg maar, in band een keer een feest hadden, hè, of we hebben wel eens bedrijfsevents gehad, dat mensen uitgenodigd werden en dan omdat het er toch staat. Gaat Urk er gelijk achteraan. Nou, en dan hebben we Urk en dan moet die winkel. Kijk, die winkel is dan, die moet eerder dicht soms. Hè? Of die moet hulp hebben vanuit een andere winkel om die winkel te laten draaien. Ja. Nou, dat is nu makkelijker als in het eerste jaar niet. En dan heeft Urk feest in band. Nou, en dan komt er een grote bus aanrijden, jongen. En dan is dik feest. 11:30 klaar. 11:30 moet iedereen wegwezen. Want dan moeten ze terug naar Urk. En voordat het 12 uur is, dan zijn er ook wel een paar die daar zich niet aan houden. Maar dan, zo'n feest begint er om 7 uur. Maar alles bij elkaar. Het is toch anders. Het is een andere cultuur. Het is echt, we hebben Urk dit jaar verbouwd. We hebben veel vanuit band aan hulp aangeboden. Hè. Dus dat was wanneer was het? Half februari is het in de catering natuurlijk een stuk rustiger. En die scholieren van Urk moesten naar school. Dus er liepen, ik denk wel 20 man vanuit de catering de vak te vullen en van alles te doen. En dat was het zijn twee totaal verschillende werelden. Ja. En het is wel eens, ik zou soms wel eens willen dat daar iets meer van die synergie, hè? Want uiteindelijk we hebben het in de winkel over klanten en in de horeca hebben we het over gasten. What's the difference, weet je wel? Ja, probeer nou eens even die perceptie van dat stukje hospitality, hoe kijk je nou naar een klant, hoe praat je met een klant. En in de horeca merk je dat zit er meer in, dat leer je wel. Dus diegene die nu al vanuit de horeca naar de Albert Heijn gegaan is, je merkt dat die toch anders naar die klant kijkt.
Ik heb het zelf ook altijd zo gedaan. Ik was bedrijfsleider, maar ik was gastheer. Ja. Snap je? En natuurlijk moest er geld verdiend worden, maar ik ging anders met klanten om. Ik heb een klant gehad, die man was directeur van een vleeswarenfabriek in Loosdrecht. Waar woonde die. 10 jaar dat ik al weg was uit Hilversum, was zo grappig, werd ik gevraagd door een leverancier om slagerijen te jureren voor de beste slagerij van Nederland. Ik zeg maar, en ik was klant van hun. Ik zeg maar, hoe dan? Hij zegt, Simon, dus dat was een, en die was klant van mij bij de Albert Heijn in Hilversum. En die zei tegen die, en die was gevraagd voor de jurering. Hij zegt, ik wil het wel doen, zegt hij, maar dan wil ik iemand erbij hebben. Hij zegt zo en zo. Hij zegt, die vent, die toen vroeger daar hier in deze winkel. Hij zegt, ik weet niet hoe die vent het deed, maar hij zegt, die staat nog steeds bij mij op de harde schijf. Dat was ik. Dus we hebben 2 fantastische dagen gehad. En eigenlijk nog steeds een beetje contact met elkaar. En de anekdote is dat hij staat een keer, ik was nog bedrijfsleider, staat hij in Drachten voor zijn fabriek vleeswaren te promoten. En ik sta daar met een paar dames van de catering in Drachten. En hij ziet mij en hij zegt, meneer, mag ik u wat vragen? Hij zegt, heeft u een tweelingbroer of een hij zegt, ik ken een bedrijfsleider in Hilversum. Hij zegt, sprekend. Dus ik daar met droge ogen, nee, ik zou het niet weten. Ik zeg, weet ik niet. Nou ja, dus hij zegt, nou, dan loopt iemand rond zo en zo. 2-3 weken later loopt hij bij mij in de winkel. Komen natuurlijk 2-3, 24.000 klanten per week. Dus ik ken ze niet allemaal uit mijn hoofd. Spreekt hij mij aan. Hij zegt, ik heb nou wat meegemaakt, zegt hij. Ik ben laatst in Drachten. Loopt een vent, zegt hij. Werkelijk waar. Ja. Nou, en zo hebben we elkaar leren kennen. Ja, ah, mooi. Maar je hebt natuurlijk een dubbelleven. In die tijd had ik een dubbelleven. Ja, ja, ja. Ja. Je hebt nu, vier zaken zou je kunnen zeggen. 58, je bent nog jong, zeg je. Maar je hebt nu met de corona ook een beetje geproefd aan dat fiets ook leuk is en dat er ook misschien nog wel andere dingen zijn. Ja. Wil je nog verder groeien? Ik heb een. Heb je een eindig iets op je verlanglijstje staan? Ja, nou weet je, ik wil. Kijk, het is wel altijd. Ja, dat zit er wel een beetje in het. Op een gegeven moment heb je weer de rust. En denk, oké, als het dan weer loopt, dan krijg ik weer een beetje. Dan krijg je weer jeuk. En en elke keer in operatie, dat is, op een gegeven moment is het, dan moet dat ook. Als het heel druk is, dan zit je daar middenin. Maar goed, om aan te geven, met de wijsheid van nu, een uitbreiding. Kijk, een Albert Heijn erbij is voor mij makkelijker dan nog een restaurantje erbij of zo. Dat vraagt meer van jouw aandacht? Ja. Als eigenaar. Ja, ja. Maar goed, je hebt ook een leeftijd dat je gaat nadenken van, ja, maar voor wie doe ik dat dan? He? En waar haal ik dan mijn energie uit? En laten we zo over je dochters hebben, want we hadden toen bij de over de deo van, heb je zitten de bedrijfsopvolgers bij? Ja. Wil je dochters het overnemen? Zijn een van je dochters bij Heineken volgens mij? Ja, klopt. Ja, die oudste die bij Heineken en die was vroeger, weet je wel, toen ze nog jong waren, hè, dan beginnen ze als ze 12, 13 zijn in de spoelkeuken en als ze heel goed hun best doen, dan mogen ze een keer hapjes maken. En zo zijn die meiden natuurlijk een beetje door het bedrijf heen gerold en hogere telschool en Maastricht een jaar of 2 gewerkt, stage gelopen, bij Heineken aangenomen en voor de salaris dat je denkt van, hé, hoe dan? Dus die zie ik niet meer terug. Ja, dan zit ze in Amsterdam? Utrecht. Utrecht, ja. En ze zit nu bij Frimona, dat is al een onderdeel. Maar maakt verder niet uit. Zij is nu 25, is wel ambitieus, zeker ambitieus. Is ook goed dat je ergens anders werkt. Ik heb ook altijd vroeger, je kan me roepen, nou, op je 18e moet je het bedrijf van je vader overnemen. En ik denk, nee joh, leer maar eens met andere mensen samen te werken. Ja. In andere organisaties. Dus dat is wat ze nu doet. Ze heeft wel, kijk, bij de Albert Heijn moet je wel, zeg maar, je moet zeg maar door de keuring heen, laat ik het maar zo zeggen. Dan hoef je niet te weten hoe duur een potje pindakaas is, maar je moet wel, zeg maar, ondernemerskwaliteit hebben. Nou, ze heeft al een gesprek gehad. Ze zegt, blijf voorlopig nog even doen wat je doet. Ze wil nog een master doen, dus dat is allemaal prima te combineren met de baan die ze nu heeft. Ze zegt, maar joh, over een jaar of 2, 3 moeten we een keer. En dan is het. En nee is ook een antwoord, hè. Dus ja. En ze heeft ook een moeder die daar ook wat anders naar kijkt, hè. Dus die weet ook wat het kost. Dat is natuurlijk altijd zo, hè. De buitenkant denkt altijd, joh, dat lijkt me ook leuk, ondernemer worden. En eens kijken, joh, die vindt je nog dan rijk dan te worden in de transporter. Maar het maakt allemaal niet uit, hè. Maar je doet je ding. Ja. En die paar keer dat je een keer uit eten gaat of een keer op vakantie, prima. Mag het ook iets kosten, maar dan denk ik, joh, ik heb niet veel tijd om te eten. Maar als ik het eet, wil ik ook wel graag een beetje extra beleggen. Vind ik ook wel lekker. Ja. Dat is wel zo. En wil je dat je dochter aandoen om ook 80 uur in de week te werken of 90 uur en concessies te doen? Want dat is ook wat je doet, hè. Iedereen kan denken van, joh, als ik ondernemer ben, dan ben ik onafhankelijk. Nou, dus is juist niet zo. Je hebt laatst al gezegd, ik ben een getrouwd
omdat ik nog ondernemer, omdat ik ondernemer ben. Maak ik even niet zoveel tijd van ruzie maken. Ja, nou ja. Mijn vrouw had laatst 2 weken vrij, dus ik zit daar 2 weken. Nou, je mag wel voor mij wel aan het werk. Nee, maar op een gegeven moment ga je in die rolverdeling, ga je natuurlijk dingen doen en stem je dingen af. En ja, ik moet er toch niet aan denken dat je... Ik heb ooit eens een cursus gedaan bij Albert Heijn en toen was er ook iemand en dat was ook echt een controller. En die man die, ja, die had met zijn vrouw discussie van eten we vanavond spersieboontjes of pultjes. Ja, maar schat, we hebben toch vorige week ook al spersieboontjes gegeten. En ik dacht, hé joh, dat kan toch niet? Maar zo wil ik niet worden. Nee. En zo zijn we ook nooit met elkaar samen zo lang, hebben we het zo niet vol kunnen houden. Maar goed, even terug naar mijn dochter. Die had haar aandoen. Dus die weet nu wat het is. Die weet het verschil. Die heeft ook wat met food en met ondernemen. Dus tussen nu en een paar jaar. Kijk, en dat is voor mij belangrijk. Want als het niet zo is. Kijk, bij Albert Heijn gaat ze wel door die keuring komen. Dat is helemaal niet zo'n punt. Catering is natuurlijk een andere tak van sport. En zoals ik het altijd gedaan heb. Ik heb door de jaren heen, zeg maar, de kennis ontwikkeld. Dus ik kan heel snel schakelen, heel snel observeren. Dat heb ik mezelf ook aangeleerd. Maar als mijn dochter in die catering verder zou willen, zou ik het haar gunnen dat ze wat maatjes erbij heeft. Wat mede-eigenaren, compagnons. En dat klinkt misschien gek, maar je kan niet alles zelf. Dus je moet delen. Jij kunt wel alles zelf, maar... Nou, niet, ik heb ook goede mensen om me heen nodig, maar door de jaren heen is dat zo gegaan. Ja. En weet je wel, dus dan heb je gewoon je piketpalen in je bedrijf en het is je chefkok en het is je broer die de administratie doet en het is de man van de planning en zo heb je en jij hebt je door de jaren heen je positie ook wel verdiend en mensen kennen me. Kom je daar als 25-jarig in, dan gaat alles door elkaar trillen, zeg maar. En moet jij nog meer ballen in de lucht houden, want je bent ook nog voorzitter van de ondernemersvereniging, je zit in het bestuur van OVDD. Ik zit nog in een BV'tje met wijnen. Ik zit nog in een BV'tje wat een evenement organiseert. Nou, zo zeg, ik heb nog een sportcafé in Emmeloord. Dus het rommelt aan alle kanten. En is het allemaal goed doordacht? Nee, ook sommige dingen komen op je pad en je doet het. En wil je dat allemaal aan je dochter, een soort kruiwagen aan je dochter doorgeven? Ja. Nee, ik gun haar ook een iets ander leven. Dus Albert Heijn is de focus, catering, als het, er zit al een paar, we hebben al een keer een zakelijk gesprek gehad. Ik zei, joh, Anna, we gaan even bij mij op de zaak zitten, gewoon met z'n tweeën, face-to-face, niet thuis aan de keukentafel, want dan heb ik een andere rol. Ja. En mag je me ook aanspreken dat ik, een smerige plek in mijn broek heb, whatever. Ja. Nu even van, joh, wat is jouw ambitie en hoe zie jij jouw wereld over 5 jaar? En voor hetzelfde komt iemand tegen die er totaal niks mee heeft. Ja, joh, dan moet je het er ook niet aan doen. Dan krijg je alleen maar gezeur. Nou, ze is nu nog vrijgezel, dus wat dat betreft is het... dus nee, de man met de kamer is nog niet voorbij gekomen, nee, zeg maar. Nee, of het witte paard. Nee. Maar goed, in ieder geval... en dan joh, over mijn ambitie. Ja, als er weer wat op mijn pad komt... Kijk, van die horeca heb ik wel mijn leermomenten gehad, hoor. Dat ik denk, oké, we zitten hier in een prachtige tent... Maar ik heb ook wel mijn buikmomenten gehad hier. Ik denk, jeetje, nou toe jongens, waar ben ik aan begonnen? Dit is een bijzondere tak van sport. Je krijgt opmerkingen soms en je denkt, joh, iemand die een keer, ja, die had een klacht en die had hier een uitspuiter gegeten en er was iets en hij kwam er nooit weer. Heb ik nou je leven bedorven? Waar gaat dit over? Ja. En misschien heb ik door mijn leven dat ik wat ouder word. Ik denk van, joh. Dus ik zei tegen die man, als jij op je sterfbed ligt en je mag de 5 slechtste momenten van je leven benoemen. En één daarvan is die uitsmijter bij Pier 16, dan heb jij een fantastisch leven. En toen was het even stil en ik denk, dat had ik niet moeten zeggen. En hij zegt, Henk, weet je, goed dat je het... Het is ook goed, het is eigenlijk ook zo. Want we zijn natuurlijk ook een stilletje azijnpissers geworden met elkaar. Ja. We willen altijd de mooiste beleving van. En als je ergens heen gaat, en natuurlijk moet het kloppen en moet het netjes en wil je goed geholpen. Maar in deze tak van sport en die horeca word je wel knijterhard afgerekend, hoor. Als het even niet goed is. En dat is natuurlijk ook de druk die op die horeca zit en in de catering. Als ik gisteravond, die persconferentie was nog niet eens afgelopen, werd ik al gebeld. Al door 2. En die wilde al precies weten, het ging over de bruiloft en dat was de schoonvader van de bruid. En dat is allemaal prima. Ja, ja. Maar die druk zit er zo op. En wij kunnen niet zeggen, joh, maar joh, weet je, Cor, dat zat even tegen vandaag, want de kok die was wat te laat en de brug stond open, maar volgende week dan gaan we het beter doen. Nee, vandaag had jij feest. En om 6 uur had jij voor 80 man eten moeten hebben. En het moet allemaal goed en het moet warm en het is je werk, snap ik wel. Ja. Maar die druk zit er knijterhard op. Levert jij hier 80 stoelen en er zijn er 2 kapot, dan zeg je, joh, je moet ze even omwisselen. Is ook niet goed,
Maar het is uit te leggen. Het zit minder. Het werkt anders. Ja. En die stress, aan de ene kant kun je zeggen, ik heb het nodig. Gisteren sprak ik ook een ondernemer die zegt, ik heb stress nodig. Ik heb ook altijd een beetje druk nodig. Die deadline waar we het net over hadden. Ja, ik heb die deadline nodig. En anders maak ik er zelf wel eentje. Ik moet gewoon, de volgende doel is voor mij de Elfstedentocht fietsen. Die ga ik gewoon fietsen. Ik weet niet wanneer. Ik word een keer op een ochtend wakker en ik denk, oké, 6 uur. Maar dat is die 240 kilometer is dat, hè? 240 kilometer. Tweede Pinksterdag. Ja, maar dan ga ik het niet doen. Dus ik ga het gewoon doen als het mij uitkomt. Als de wind niet te hard waait. En ik heb de helplijn, dan zeg ik mijn vrouw of mijn broer van, joh, als ik een lekker band krijg, moet je hem ophalen. Nee, dan ga ik. Ja, mooi. En dan zie ik, maar dat soort deadline heb ik nodig. Ja. Daar word ik, en dan heb ik wat gedaan, weet je wel, zo. Nou, dat. Ja, ja. Maar goed, ja, dat mooi. Even, dus een uitdaging. Dus en als ik in Albert Heijn erbij misschien, zeg je. Ja, en. Maar joh, je bent 58, waarom nog dan? Of leef je daar niet meer? Moet wat. Nee, nou, dat is dan een beetje de uitdaging. Ja. Ja, dat is de uitdaging. Maar ga je dan ook op zoek? Of wacht je nog wel weer dat het voorbij komt? Nee, ik ben al een beetje aan het oriënteren. Maar er komt niet zomaar een Albert Heijn positie vrij. Dus ik ben ooit een keer met Lemmen bezig geweest. Nou, dat lukte niet. Dat was al vergeven. Je moet het dan. Dus het is ook niet dat het morgen klaar is, hoor. En andersom, als ik. En dan zo nuchter moet ik ook zijn. Als er geen opvolging is, ja, dan moet je misschien nog een paar jaar door en dan moet je zeggen, jongens, strik je eromheen. En dan kan het ook. Alleen, ik kan niet niks doen. Ik moet. En ik kan het langer volhouden, fysiek. Hè, dus even los. Ik bedoel, als je 58 bent, ga je wel wat merken aan je lijf en lichaam. Maar ik hou het langer vol als ondernemer met Albert Heijnen. He, want dan heb ik een hogere span of control. Ja. Ik kan, joh, natuurlijk, ik vind het niet erg om een keer even te spiegelen en om een keer vakken te vullen. Of ik heb hartstikke leuk. En ik weet dat ik vroeger, en dat is nog steeds goed te doen. Maar die horeca is gewoon veel intensiever. Dus om hier rond te lopen met dienbladen en zo, dus dat is anders. Ik denk bij horeca en catering zit misschien wel meer jouw DNA in. Ja. En natuurlijk, de manier waarop jij er in Albert Heijn rondloopt zal anders zijn dan anderen. Maakt ook niet uit, hè? Iedereen is anders. Daar zit ook natuurlijk wel een stukje DNA in. Maar hier is natuurlijk, daar weet mensen weer, dat is mijn club, zeg maar. Dat is ook het lastige. Zo heb ik het natuurlijk ook de laatste 15 jaar kunnen doen. Eigenlijk helemaal goed. Dus de Albert Heijnen, die liepen. Ja. Ik heb wel eens gedacht, de Urk loopt gewoon goed. En heb ook goed kunnen verbouwen. Maar ik kom dan natuurlijk, eigenlijk is het de 20-80 regel, maar dan andersom. He, dus de bedrijven die ik heb die goed gaan, kom ik niet. En de bedrijven die, terwijl ik daar best wat aandacht zou moeten geven, gewoon. En die catering is het gewoon knijter aan het werken. En we hebben ook een crisis gehad. En dan weet je wat er gebeurt. En dan komt misschien weer een crisis. We gaan je bezuinigen op de luxe dingen. Dus de party catering, dat grote bedrijfsfeest met 200 man, wat een keer 100 of 150 euro per persoon mag kosten, dat gaat even niet door. Dat wordt gewoon niet. En wij zitten in die hoek waar de klappen vallen. Ja. En dan is het knijter aan het werken en het is heel arbeidsintensief. En als je dan ziet wat het oplevert, dan gaat het niet alleen om de laatste euro, maar gewoon even het stukje, er moet ergens iets terugkomen. Ja, dat valt dan nog niet mee. Nee. En dan zeg je, even als DGA, wat Einos in de achterhand, hoe lang ben je nou ondernemer? 30, 32 jaar? Ja, langer. Ja. Ik zeg, met die catering natuurlijk al vanaf eind jaren 80. Man. Ja. Nou, ik mag hopen dat je een hele hoop fouten hebt gemaakt waar je van geleerd hebt, maar hij er eentje waarvan je zegt, daar kan wel een zwart strikje omheen. Dat was nog niet mijn beste beslissing of zo. Ja, dat ik in het gesprek al aangaf, soms ben ik te snel. Hè, dan ben je opportunistisch en dan ben ik ook een beetje eigenwijs en dan denk ik, dan heb je dat voor de ogen wat het gaat worden. En dan maak je een keuze en achteraf blijkt dus toch, een keer een catering of een evenement aannemen. Of de ijsbaan in Zwolle bijvoorbeeld, die denkt, joh, daar gaan we geld verdienen. Nou, dat heeft alleen maar geld gekost. En dan heb je een broer die zegt, dat kan niet. Nee, dat kan wel, dan gaan we zo en zo. Dus dat. Is het ook bij jou, als iemand anders zegt, het kan niet, dat jij dan net iets harder nog? Ik vind zelf het niet, maar men zegt van wel. Dus ik moet leren, dan moet ik ook gewoon even, even tot 10 tellen. Dus eerst denken, dan doen. Dat is ook wel een beetje mijn een ding natuurlijk. En wat ik, wat ik,
Wat ik zelf wel, wat ik lastig vind, ik ben ooit eens in een wijnclubje door. Hè, dus ik importeer het. Oh ja, ik ben ook nog wijnimporteur. Wijnimporteur. Henk Slump, wijnimporteur. Wijnimport. Ja. Dus en wat dat houdt niet zoveel in. Vanuit België waar kom ik vandaan? Frankrijk. En door mijn wijncontact ben ik in contact gekomen met een projectgroep. Die jongens die maken een product wat sulfiet kan vervangen. Nou, en sulfiet zit in zilveruitjes, in aardappels, in wijn, in zuidvruchten. Wij eten met z'n allen heel veel sulfiet. Sulfiet is een allergeen, hè, dus het is eigenlijk niet gezond. Dus de uitvinding is fantastisch. Nou, dat moet ook getest worden, dus dat moest getest worden in wijn. Nou, daar moet geld in gestopt worden, dus joh, ik doe mee. Want ja, dat is op zich, hè, als het één keer loopt en wij kunnen meneer Bayer en meneer Syngento vervangen voor een sulfietvrij, een natuurlijk product wat hetzelfde doet. Is ja, nieuws. En, is helemaal klaar. Ja, ja. Dus, maar goed, dat is allemaal. En dan kom je in een innovatief stuk. Hè, dus er moet geïnnoveerd worden. Er moet een wetenschapper bij. Er is vanuit verschillende kanten geld in gestopt. Er komt frustratie, ruzie. Uiteindelijk na 3, 4 jaar, 5 jaar nog steeds niks van de grond gekomen. Behalve dat wij met een ander clubje weer wijn hebben gemaakt waar geen sulfiet in zit. Ik zou je zo'n fles meegeven. Ik heb hier eentje staan. De Alba Pura. Fantastisch wijntje, Cor, zonder sulfiet. Alleen ik krijg het moeilijk over de toonbank. Omdat het dan toch wat duurder is. En als je achteraf kijkt van hey, wat heeft het allemaal gekost aan energie, aan geld. En hoe leg ik het thuis nog uit? Hè? Want dat is natuurlijk, hè, op een gegeven moment doe je dingen en dan leg je thuis niet allemaal uit. Ik weet niet hoe het bij jou gaat. Nou, mijn vrouw weet niet altijd zeg maar, dit soort zakelijke keuzes. Joh, weet je, op een gegeven moment is het een boek. En dan op een gegeven moment wil mijn vrouw Hilde weten van hoe zit het dan? En zeg, wacht even. Ik zit nu in hoofdstuk 15, bladzijde 523. Ik moet terug naar hoofdstuk 2, want daar zit een heel stuk aan vast. Want het is een proces. Ja, ja. Heel lastig uitleggen. Heel lastig uitleggen. En uiteindelijk, het loopt nog steeds. En nog steeds frustratie. En nog steeds, ik denk van, joh, dat had ik niet moeten doen. Maar, ja, zeg het maar. Ja, als je alles ja, van tevoren weet. Ja, hoe laat jij, heb je adviseurs om je heen? Of is het, weet je, je broer doet de financiën. Is het, heb je daar je spaarmomenten? Of heb je nog een andere mensen? Want thuis zeg je, er is toch een soort van eenzaamheid als ondernemer. Die, ja, ja. Vorig jaar heb ik me aangesloten bij een club CEO's. Dat was een studie of een ondernemer, een iemand die organiseerde dat. En dan had je met een 10, 15 CEO's, had je dan één keer in de maand een bijeenkomst met soms een spreker erbij en wat interactie. En ik denk, ja, wie coacht de coach? Dus dat is natuurlijk het verhaal. Je bent directeur, groot aandeelhouder of CEO. Dan vind ik een CEO anders dan een directeur, groot aandeelhouder. Hoor. Ja. De CEO die bepaalt eigenlijk zijn eigen oprotpremie door de transitievergoeding. En dan denk ik, ja, dat is mooi, je bent CEO, maar het is niet jouw geld. Nee. En als jij, het is wel je geld is, en je moet de bank bellen omdat je eind van de maand toch krap zit en je personeel niet meer kan betalen, omdat je door je rekening courantkrediet heen gaat, omdat weet ik veel wat, dan heb jij buikpijn. Dan ja, doet dat zeer. En dan moet je, nou, dat heeft een CEO. Ja, de CEO die belt de aandeelhouder en de aandeelhouder, dat ben jij, die moet het zelf bepalen. Juist. Dus het werkt anders. Dus ik dacht, dat is misschien wat voor mij, want ik ben natuurlijk ook wat eigenwijs en ik heb geen commissaris of zo. Maar ik heb daar twee keer bij gezeten. Ik vond het best leuk, maar niet maar anders. En te veel CEO en te weinig DGA en misschien ook wel dat ik daar wat, en dat was ook druk, weet je wel. Dus allemaal goed, als ik het had gewild, had ik het gedaan. Zo simpel moet je er ook over denken. En ik zou dan begeleid worden door iemand, hè, dan krijg je wat gesprekken, dus dan krijg je gewoon zeg maar coaching. Nou, dan voel je soms wel aan, kijk, bij sommigen zit je op het puntje van de stoel. Dan denk ik zo, oké, dan moet ik, hè, die stellen jou precies de goede vragen. Kijk, en anders maak ik het verhaal wel rond. Dus ja. Ik ken mezelf lang genoeg, dus. Ja, ja. En nu dacht ik, nee, joh, vooral, ik heb ook tegengezegd, toen na 2, 3 keer, zo, we gaan stoppen, want ik zit niet op het, ik vind je een aardige man, maar ik zit niet op het puntje van de stoel. Nee. En doordat jij goede vragen stelt, moet ik soms even stilvallen. Ik denk, hoe was het ook alweer? Waarom? Ja, wacht even. Ja, nee, dat. En dat is belangrijk. Ja. En als je nu vraagt, heb je die? Ja, niet helemaal. Ik heb ooit bedacht, ik moet iemand hebben die me daarbij helpt. Ik heb wel een kameraad die
heeft een bedrijf verkocht en die helpt mij nu een beetje op de achterkant. Hè, met alles weer eens eventjes netjes archiveren en eens even naar de cashflow kijken en allemaal andere zaken. En die stelt de goede vragen. Ik denk, joh, dan vraag ik hem ook. Doe maar. Ja. Ja. Ja, dat. Ja. Dus, ja. Hoe stuur je dan nu? Stuur je op cijfers of stuur je nog steeds op onderbuikgevoel? Albert Heijn zal waarschijnlijk wel heel erg cijfer gestuurd zijn. Ja, Albert Heijn cijfers, hier een combinatie van. Dus niet alleen onderbuik, hè, maar er zit ook onderbuikgevoel in, hoor. Ja. Maar goed, cijfers liegen niet. Hè, dus dat is natuurlijk en die cijfers die krijg ik wel van mijn broer. En dan zeg ik heb dat ook nodig. Ja. Een mooi voorbeeld, als jij bij een Albert Heijn kun jij zeg maar een omzet per gewerkt uur kun jij prima doorrekenen. Dat moest ik vroeger erg aan wennen, want dat waren wij thuis niet gewend. Ga je zult hard werken. Maar joh, kreeg ik bij mevrouw Pietersma een bak koffie omdat er een die jarig was met een stuk taart erbij. Dan kwam ik gewoon een kwartier later thuis. So what? Ja. Maar bij een Albert Heijn met 100 man personeel werkt dat niet zo. Dus ik moest erg wennen aan dat systeem. Toen dacht ik, toen ik voor mezelf begon, ik ga dat ook eens even bij de catering doen. Dat is misschien wel interessant. Dan gaan wij die omzet, gaan we een prognose voor maken en dan hebben wij een bepaalde productiviteit. En dan heb je dan toch, ja, meten is weten, dus dan heb je daar wat gegevens aan. Maar dat is natuurlijk in een horeca catering haast niet te doen. Hier lukt dat wel. Hè. Bij PI16 heb ik gisteren met Karel even een gesprek gehad en dan weet ik, dit is de omzet. Vorige week, hè, weer wat minder, omzet zakt wat terug, vakanties lopen wat terug, dus joh, let op. Je gaat de Biedenbrug op. Dus dat is hier wel. Dus het heeft me wel wat geholpen. Maar het is niet altijd één op één, zeg maar, te projecteren van een Albert Heijn op een horeca dienstverlenend bedrijf. Dat zo werkt dat niet. Nee. Nog een paar vragen aan jou. Als je de boel zou verkopen trouwens, dan zou het waarschijnlijk dan in stukjes moeten verkopen. Hè? De PM is je apart, apart iemand voor. Terwijl jij wel dus eigenlijk jij wel die synergie ziet. Hè? Als paraplu erboven. Maar dat is misschien maar niemand die er zo ingroeit zoals jou zal het misschien in één keer zo over kunnen nemen. Je hebt niemand binnen je bedrijf die zegt van joh, maar dat zou echt een potentiële zijn die het wel zou kunnen. Nee, dan is het te versnippen. Dan goed, wat ik al zei, mijn dochter zou daar, ik denk dat ze de capaciteit heeft, maar de vraag is of ze het wil en of ik het haar aan wil doen. Want het vergt nogal wat. Hè? Dus en als je vrouw bent en joh, als er nog eens kinderen komen, dan heb je toch een ander leven als je man bent. En je hebt nog een vrouw die accepteert dat jij veel werkt. Ja. Dus het wordt inderdaad waarschijnlijk versnipperen. En dan kun je op bepaalde manieren. Kijk, een Albert Heijn is wat ik al, hè, die moet je aanbieden. En daar hangt een Albert Heijn formule boven. Dus daar, dat is het minst. Dat lukt. Dat zou, ik ga het nog niet doen, want het kost me niet zoveel energie dat ik denk van joh, ik moet er vanaf. Deze kun je zeggen, nou joh, als ik hier een bedrijfsopvolger heb die zegt, joh, dat vastgoed is van mij. We maken afspraken en ik hoop dat je heel veel geld verdient en dat je hier dat je het hartstikke goed doet. Maar betaal me gewoon elke maand of elk jaar deze huur voor het pand en het vastgoed. En dan wens ik je heel veel succes. Dat is een optie. Ja. Dan ga ik me nog wel een beetje bemoeien, maar dan moet ik me ook zeg maar, dan ga ik me niet meer bemoeien met de prijskaart of zo. Ik bedoel, als hij gewoon dan elke keer gewoon netjes de huur betaalt, dan is het aan hem. Catering zou een soort twee. Dat zijn mensen uit mijn eigen bedrijf, waarvan ik denk, hey, er zijn er een paar die de potentie wil hebben, maar niet één alles. He, dus zeg maar, de ene persoon die dat helemaal, die heb ik nog niet gezien. Dus ik moet hem te koop aanbieden. Nou, anno 2020, het leukste bedrijf van Flevoland te koop aanbieden, dan zeggen ze, oh, die man heeft wel humor. Ik ga nu een cateringbedrijf aanbieden, dat is niet handig. Weet je wel? Dus het is nu ook niet de juiste tijd. Is het nog even, worden de ondernemers zoals jij nu bent, worden die nu niet meer gemaakt dan? Want er is eigenlijk geen school voor, er is eigenlijk geen opleiding voor. Ja. Ben je gewoon ondernemer bij geboorte? Dus ben je het of ben je het niet? Ja. Hoe kijk je er tegenaan? Ja, ik denk dat. Kijk, er moet wel. Ik denk dat je wel ondernemerschapskwaliteiten moet hebben. Dat hoeft niet te zijn dat je gelijk je eigen. Hè? Dus wat is ondernemen? Dat is gewoon zeg maar kansen zien. Op het randje, er net overheen. Soms is iets doen waarvan je van tevoren nog niet weet hoe je uitkomt. Dus zeg maar dat geel-rode gedrag, hè, dat moet in je zitten. Dat kan ook iemand zijn die. Misschien niet een eigen bedrijf heeft, maar wel, nou ja, living on the edge. Hè? Die altijd dat is ook ondernemen. Ja. Dus, ik denk dat ze er wel zijn. Ik denk dat, kijk, wij komen nog uit, niet dat mijn ouders zullen vroeger hetzelfde gezegd hebben. We hadden vroeger lang haar, dus mijn ouders zullen vast wel eens gedacht hebben, dat komt nooit goed met die jongens.
Hè? Want ja. Luisteren naar muziek, jeetje nog toe en dat. Nu denk ik hetzelfde, dat ik van joh, komt het wel goed, weet je wel. Want wij zijn natuurlijk nog gewend, wij hebben een product, wij voegen wat toe en wij gaan daar met winst verkopen. Hè? Dat kopje koffie wat je net hebt gehad, dat kost misschien inkoop 40 cent. Maar ik verkoop het voor meer. Waarom? Omdat ik toegevoegde waarde heb. Ik snap dat. Ik ben ermee grootgebracht. Ja. Zo werkt dat. Tegenwoordig is die wereld anders. Hè? We hebben bedrijven die maar 500 miljoen euro verlies draaien en nog steeds bestaan. Dus het is een heel ander verdienmodel. Mensen hebben niet meer het ouderwetse van je hebt iets, je voegt wat toe. Dat is nu anders. Het is anders geld verdienen en ook de mentaliteit is anders. Ik had het met diezelfde dochter van mij, dochters, allebei wel over van joh, let op, wat jullie willen, jullie generatie is niet normaal. Je kan niet op je 23ste, 25ste, drie keer per jaar vakantie, naar het buitenland, één, twee keer per week uit eten, een terrasje mee pikken, ook nog je huis inrichten volgens de laatste weet ik veel, televisieprogramma's je adviseren. Dat is niet normaal. Dus en als je dat wel denkt dat normaal is en je leest op Facebook alleen maar de hele leuke dingen van iedereen, dan ga je daar, je creëert een andere mentaliteit. En ik denk dat daar wel, ze zijn er wel hoor. Dus ik geloof ook vast wel dat er opvolgers zijn en dat er mensen zijn die dat ondernemerschap hebben, maar die ook bereid zijn om gewoon knijterhard te werken. Ja. En dat moet je willen. En als je dat niet wil, dan kun je nog zo slim zijn en nog zo en ondernemend, maar je moet ook gewoon met de back op stuur gewoon bereid zijn om hard te werken en ook eens een concessie te doen. Want het is niet altijd feest. Ik heb niet altijd. En nu kun je zeggen, nou, die Slump doet het leuk en moet eens kijken. En maar Slump heeft ook zwarte sneeuw gezien. En het heeft niet altijd meegezeten. En ik heb concessies gedaan. En de vraag is, ben je bereid om dat te doen? Hoe sterk ben je daarin? Dus ook bij Slump, feest en partij is het niet altijd feest geweest? Het is niet altijd feest geweest. Nee. Ik zou graag aan jou willen vragen, Henk, want je bent een zeer ervaren DGA. Heb jij, de ultieme tips zijn er niet, hè? Maar als je nu één tip zou moeten geven aan andere DGA's, wat zou die tip dan zijn? Wat is kenmerkend voor jou? Als kenmerkend aan Henk, dan moet je dit en dit doen. Nou, ik denk dat wat ik net zei, wie coacht de coach? Sta open voor, want je weet niet alles zelf beter. Hè? Dus je hebt mensen om je heen nodig. En ik betrap me er zelf ook wel op dat ik dat soms niet altijd zelf gedaan heb. Nee, maar achterhoofd wel weet van, joh, ik heb soms gewoon weer eens een adviseur nodig. Iemand die mij, anders ga je, in het land van blinden is één oog koning. Dus dan denk jij dat jij gewoon en alles de beste bent en alles kan. En hoe beter het ook nog gaat, hè, stel het gaat ook nog heel goed en ook financieel heel goed. Dan word je daar niet leuker van als mens. En dat zie je dan ook wel vaak. Dus ik heb mezelf voorgenomen van, joh, wees er maar gewoon open en transparant in. Doe maar gewoon. Hè. En dat is ook zo'n containerbegrip. Ja, Nou ja, wat ik zei, joh, doe maar als jij de rol die je hebt, realiseer je die rol die je hebt als DGA, dat is je, dat komt, dat is je, dat heb je zelf gecreëerd, of dan kom je soms ook, hè, dan komt iets op je pad en denk je, oké, ja, ik kan links of rechts of ik kan door, maar dan, en voor je het weet word je wakker en denk je, zo, ik heb 300 man aan het werk. Nou, dan kun je daar een heel ander gedrag door gaan vertonen. Ik zeg, oh, weet je wel. En je gaat baasjesgedrag kun je gaan vertonen. Of je zegt, joh, maar ik ben ook gewoon Henk Slump. En ik werd ook niet als eerste gekozen bij voetbal op lagere school. Weet je wel. En heb ik vroeger wel een groene skelter gehad. Of dat soort. Gewoon dat je zegt, maar doe even normaal. Doe ook even. Maar realiseer je wel de rol die je hebt. En dat is ook een stuk verantwoordelijkheid die je, ja, moet je serieus nemen. Hè? Dus ik denk, ja, ik kan nu wel nog van alles willen en dat doe ik ook wel, maar hè, bedoel, motorrijden vind ik ook leuk, doe ik niet heel veel. En ik ga niet meer met 200 over de snelweg. Nee. Dat zal ik vroeger wel een keer gedaan hebben, maar denk, joh, ik heb een gezin, ik heb kinderen, je hebt ook verantwoordelijkheid naar je mensen toe. En je moet zorgen dat je, dat is, denk ik, je wil elke dag, je wil leren. Hè? En als je denkt dat je alles al weet, denk, ja, dan kom je geen stap verder. En dan heb je soms mensen om je heen nodig. En dat kan zijn een adviseur of een commissaris of iemand die gewoon zegt, joh, weet je, we gaan even een uurtje sparen. Maar dan even vergeet even al die buitenkant. Even, ja. Gaat even over jou. En dus ultieme tip zeg je, realiseer de rol die je hebt. Ja. En doe wat spiegelen met iemand die. Ja, zorg dat je regelmatig dat je even de spiegel voor je voorgehouden krijgt. Anders word je.
dan ontstaat de kans dat je jezelf fantastisch gaat vinden. En daar is een liedje voor gemaakt, het is moeilijk bescheiden te blijven. Dat heb je ook nog wel eens meegekregen. Nou, dat. Ja. Moet je niet willen. En dan zijn we nu aangekomen aan het einde van deze podcast voor DGA's. Wil je regelmatig geïnspireerd worden door de verhalen van andere DGA's? Abonneer je dan op deze podcast. Ben je DGA en wil je wel eens verder praten over de onderwerpen die je gehoord hebt? Dan maak ik graag een afspraak met je. Je weet mij vast wel te vinden. Voor nu zeg ik wens je nog een fijne dag. Hoi!